feel it. I can feel it. You know I said it's true. I can feel the love. En je zong je kapot en je rende je rot, want je moest van je moeder naar de spelwieken toe. En dat is heel leuk, want dat is al je dingen, zoals speeltjes en zwemmen. En leest ik al je dingen kennen, al je meesken bedoel ik, al je meesken leest kennen. Dat is eigenlijk wel het allerleukste, vind ik altijd. En dat is al die coole dingen. Zoals? Zoals Dit! Dit! Maar is er niks onder, maar is er in ieder woorden sleet tot de blauwe drek? Ja, Nee, maar als je dan het idee hè, als je net vies willen worden, maak je net mooi dan een speelweekend. Dat is echt heel dom. Ja. Want ja, je hebt toch, je kan kiezen hè, of je doet net mooi of je wil mooi. Maar als je wilt mooi doen, dan maak je wel denken, ja, je wil wel vies natuurlijk. Dan springen ze in de sleet dan. Alleen, je mag wel douchen, want je stonken wordt. Dat is het nadeel. Ja, en dat is Rianne. Ga broek. Dat is echt alles. Ja, springen. En bij speelweekend krijg je dus samen mooie broek. Ja, er staat op Marijke, die kan je lezen. Nieneke, Jantina en Jana. Dus je hebt wel een gezellig ploegje. Ja! Dit is het leukste groepje ooit. Ja! Maar winnen, dat slaagt het nou net helemaal. We staan een beetje helemaal onderoor, maar toch, we hebben lol, dat is het belangrijkste. Goeie. Goeie. Wat ben je onderaan? De boot wacht op u en op uw maat. Hè? Ik komen. Nee, waarom net? Ben je dieper dan golf? Dat is nog te laat. Best te laat, doe jij er bij. Geef je maar even. Maar dit is dan die boot? Dit is mijn boot, ja. Hij helpt mooi. Alle verf met trouw. Het is al een oud bootje nou. Ja, joggetje trieter is het, hè? Ja. Joggetje trieter, ja. Mooi skipkanaal, maar het moet wat rond hebben, hè? Ja? Ja. Ja. Eerlijk gezegd, mijn vrouw die wil graag een bootje hebben. Want die heeft hem uitgezocht. Want het kan net zomaar een bootje wezen, het moet ik wat hebben. Ja. Ja, en dan heb je zo wat. Ja. Maar wie zei, nou, dan heeft het soort, het heeft wat liefde en onderdacht nodig. Ja. Dat is ja. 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 Maar als het weer kleren is, dan is het top. Ja, Ja? precies. Dus en dan zul je de woeste baren De op. woeste baren, ja. Ja. Of hier gewoon, onder wal. Maar een glaasje wien, ik leuk. Hè? Ja. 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 Aparte fiets, net? Wat dan? Waarom er een pad dan? Dat is voor de baan, daar kan je mooi voor opzetten. Is het zo betaald? Dat is ik heb van een eiland nou, van Schiermonnikoog. Mijn vrouw had er al wennen. En daar hing ze dat. En daar heb ik het van ouders doen. Wil ik het wat? Ja, perfect. Ja? Zelf mijn oudste dochter die is nou zo'n en ik kan er nou op zetten. Oh. Ja, als net al genoeg plak heeft, wij draaien bij en dan moet je dat improviseren. Ja. Ja, dan is het klaar. Ik kan fietsen. Nou, ik krijg mooi even naar boeten. Ik krijg even lekker eten. En wel verst wel wat voor die te vinden in Geers.
Ik heb hem gekregen van een oom en tante van mij. Die hadden een vrachtschip en die waren dus in Antwerpen. En die hadden daar op een vogeltjesmarkt van Antwerpen hadden ze deze schildpad gekocht. En toen kwamen wij eens een keer in Arnhem. En daar leiden ze met het schip. En toen zeiden ze, neem maar mij. En hoe oud win je toen? Toen was ik 4 hier. En wat vond je daarvan? Nou, dat vind ik heel mooi. Ja, we denken dat hij toen al een jaar of 20, 30 wie dat we hem kregen. En we gaan nu 48 jaar, want ik word 62. Dus dan gaat hij naar de 90 daar? Nou, dat zou best kunnen. Ik weer een hier of jou, 5. En toen ging mijn mem, want die moest hem nooit opsluiten, want een schildpad kan net door opgesloten. Dat kan hij gewoon net door. Nou, toen ging mijn mem in een dwarsje zitten, met de wintersliepers, zo had dat west. En toen is er uit dat dwarsje gekruipt, dat weer in de bijkeuken. En toen zo'n vrouwenkantig karton dwarsje, eruit kropen. En toen is die eruit gevallen met de kop in een bak met groene chippen. En toen stierde hij tot Safia in de groene chippen. En toevallig vond ik hem. Die ik erdoor riep in de bijkeuken. En toen stierde Tobias samen met de kop in de groene chippen. Nou, toen zei ik tegen mijn mem, Tobias doet heel vies. Want die groene chippen, dat wist ik ook net precies wat het weer natuurlijk. Nou, mijn mem gauw heen en die had hem eruit hellen. En die is begonnen met een tandenborstel. Hij heeft me helemaal skeer maken. Maar toen weer de hele kop die weer mij bleek. Maar hij had wel overleefd. Hier het Singelien, wie hem ook een keer haast kwijt. Toen we hier in de bijkeuken zo'n jespoeder staan en die weer omvallen en dan weer erin kroept. En we gingen nog in containers en zo'n die poeder aan de dik zetten. En mijn vrouw had hele goede eigen en die zocht in één keer de poeder bewegen. En dat hier kantje brood was, dan hier hem voor heen kwijt was. En wat nou als Tobias jou leeft? Waar gaat hij dan heen? Dan zit de dochter ermee op scheep. Die moet hem dan maar mee redden. De dochter erft Tobias? Ja, geen dochter, dus ze krijgen er ruzie om.